hij komt hier uit Leeuwarden. Oké, nee, dat wist ik niet. Ja, weet jij wie deze man is? Ja, ik weet alleen zijn naam niet, maar vanuit zijn haarslip bekend van tv. Jij weet hoe hij heet. Ja, hij zit altijd in het programma Dit Was Het Nieuws. Ach ja, shit, hoe heet hij ook alweer? Ja, ik kom me wel bekend voor, maar ik weet even zijn naam niet eigenlijk. Ik weet het niet meer. Een hele bekende man. Hij maakt hele vrouwen grapjes. Jan-Jaap van der Wal is dat toch? Weet je wie deze man is? Ja, dat is Jan-Jaap van der Wal. Ik ben Jan-Jaap van der Wal en ik ben cabaretier of comedian. En weten jullie wat voor beroep hij doet? Is hij comedian? Zit in politiek, toch? Ja, ik kom een beetje bekend voor van talkshows of zoiets. Drugsdealer of zo. En weet u wat voor beroep hij doet? Hij was stand-up comedian, maar ik weet niet wat hij nu precies... TV, ik weet niet precies. De Lama's heeft hij ook ingezeten volgens mij. Ik weet het niet. Dus comedian. Dat was het, ja. En ik kom oorspronkelijk uit Leeuwarden. En we zijn nu in de Harmonie, terwijl er achter ons of dingen worden gejat of dingen worden afgebroken. Een van de twee. Wist je dat hij Fries is? Ja, hij komt uit Leeuwarden, toch? Klopt. Dat wist ik, ja. Maar wij komen ook niet uit Leeuwarden, dus in die zin hebben we... Maakt niet uit. Nee, dat wist ik niet. Nee. Nee, wist jij dat wel? En jij bent niet eens Fries? Nee. Oké, dat is wel knap. En hij komt hier uit Leeuwarden. Oké, nee, dat wist ik niet.